Houdt u van en naar Groningen rekening met vertraging en uitval van Arriva-treinen in verband met acties van het personeel? Naar verwachting zal deze situatie duren tot 9 uur. Jij zou met de trein? Ja, ik zou met de trein, klopt. En dat gaat nog niet door? Nee, klopt. Ik hoor net dat de wegenstakingen dat er minder treinen rijden. Dat is voor mij best wel zuur. Ik mis net mijn trein en nu moet ik ook nog een uur wachten voor de volgende sneltrein. Aha. En wat voor overlast geeft het je? Nou ja, te laat op mijn werk. Dus, Je werk, ja. Ja, dus ruzie met de baas straks. Ontslag dreigt. Nee, dat valt wel mee hoor. Een beetje lief aankijken, dat zal vast wel meevallen. Het is overmacht, hè? Ja, het is zeker overmacht, maar het is wel zuur voor de mensen die bijvoorbeeld met de trein vandaag moeten. Die hebben er gewoon last van. Is dat lastig voor je? Dat wel, want ik moet dus naar Groningen en dat kan dus enkel met die stoptrein. Dus je zal er maar eens kijken of er een andere trein eens een keertje daar ook naartoe rijdt. Ja. Waar moet je naartoe, naar school? Naar Groningen en dan ga ik daar naar school. Ja. Dus nu kom je te laat? Denk het. Was het drukker dan anders? Nee, het was een stuk rustiger. Een stuk rustiger? Ja, Ja. Omdat de treinen uitvielen, hè? de treinen vielen uit vanwege de staking. Ja. Was u daarvan op de hoogte, hè? Ik was ervan op de hoogte, dankzij een collega. Dus vannacht heb ik even gekeken bij het laatste nieuws. En toen stond er op de website van Arriva welke treinen uitvielen. En de trein waar ik meestal mee ga, die ging nog. Dus Dus u had er verder geen last van? ik had er geen last van. Nee. Had u wel begrip voor de actie? Jazeker, jazeker. U was niet op de hoogte van de acties van de machinisten? Nee, ja, ik hoorde toevallig gisteren. Toen had mijn vriend het erover, maar verder niet meer bij nagedacht. of zo. En hoe lastig is dit nu? Nou, ik heb op zich tijd zat, dus het is niet heel lastig, maar het is wel vervelend. Dus je kunt misschien toch weinig begrip opbrengen voor de acties? Nou, aan de ene kant begrijp ik het wel. Hun hebben hun bepaalde standpunt ook. En ik vind ook wel dat ze daarbij moeten blijven staan. Maar aan de andere kant, ja, nu brengt het nog meer overlast dan de mensen nu zelf ook hebben. Dus ik vind het een beetje jammer, maar het hoort erbij. Ik zou het zelf ook aan meedoen.